Zo! Goeiedag. Goeiedag. Wij weten niet dat het 4 uur s'nachts is nu, maar... Ja, het is inmiddels 4 uur s'nachts. Maar ja, die kost niet ieder, die gaat ze allemaal afspraken. Ja, gewoon mijn werk niet verzetten voor deze onzin. Hè. Dus dan moest ik maar aanpassen, ja. Ja, toch? En zo is dat. Leuk dat je kijkt naar een nieuwe aflevering van Het Oor van Bart Eraf. Met deze keer. Dit is het moment dat ze een naam zegt. Jaël, Ja, van Clean For You. Van Clean For You. Voor degenen die niet weten wat dat is, zoek het op. Want de gast het nu de gubben. Dat wordt de reclame. Dat wordt reclame. Dat wordt de reclame. Ik heb Jaël uitgenodigd omdat de vorige video was goed bevallen. Hebben we goede reacties op gehad, toch? Ja. Ja, jammer tot Stieg in de video zat. Nee, we hebben er leuke reacties op gehad. Ja. Ja, het heeft goed gedaan. Ik word nog af en toe aangesproken erop. Ja, ik ook, ja. Ik heb die goed genodigd, want ik denk dat dat wel eens een leuk liedje kan worden. Ik ben benieuwd, ja. Ik word naar diepe gegooid, want... Ja, maar lui hebben ook tegen die gezegd van misschien moeten ze een liedje gaan maken met Bart Eraf. Ja, alleen toen belde Stieg me om te vragen van, hey, heb je zin met mij een nummertje te maken? Ja. Ja, ik had alles uit de kast gehaald, geschoren, parfumje op. Ja, toen bedoelde ze dus een liedje maken. Ja. Daar had ik al minder zin in, maar Ja, snap ik toch wel. ben ik hij. Oké. Ik vraag me af welke kant het op gaat. We hebben namelijk wel al een nummertje gevonden, tenminste die hebben ze een nummertje gevonden. Klopt, ja. We hebben het even gehad, ja. Ja, en dat gaan we waarschijnlijk gebruiken, want het is echt een leuk nummer. En volgens mij is er nog niet echt recent gaat hij in de buurt met gedaan. Volgens mij ga je niet. Nee. Nee. Dus laten we het uurtje beginnen. En dan meteen even de vraag, hoe gaat het over? Hoe gaan we het even hebben? Ja, dat vraag ik aan dich. En die stelt de vraag weer terug aan mij. Volg het dan mezelf. Oké. Doe nog altijd voordat ik antwoord geef. Ja? Ja. Dus reflecteren, zelfreflectie. Dan ik zelfreflectie. Ja. Ja, nu is het weer. Dus Ja, ik neem denk- het door met. Ja. Maar dat is echt serieus. Ik heb ze nog afspraken op staan. Ik heb gewoon nog afspraken opstonden. Ik heb ze bizar druk. Ja. Dus iedereen die zijn bankje wat zuiver maken of zijn kipet. Het gaat niet mee. Nee, het is te druk. Het gaat niet meer. Of wel? Nee, het gaat niet meer. Alleen is er dubbele betaald, dus Ja, inderdaad. Ja, dan kan het wel. in de nacht. Slaap ik een oor. Kijk, die betaalt me nu ook dubbel, dan ben ik ook een 4 uur Ja, maar s'nachts. dat hoeven ze de Ah, rest oké. weer niet betaald, dus dat moet Nee. ze niet zeggen. Ah, oké. Dus ik kom hier ook gewoon voor niks naartoe natuurlijk, dus Voor, ik maak hier gewoon tijd voor vrij, dus van Apple kennen ik ja. toch? Ik heb hem eigenlijk gelogen. Ik heb gezegd, mijn kipit is zo smerig, heb je trouwens wel echt gezegd. Ja. Ja. Dus, Is dat apparaat metgenomen? Ja, het precies. het staat er niet voor niks natuurlijk. Ja, maar ja, mijn kipit is helemaal niet smerig. Nee. Maar ja, leuk dat ze er is. We gaan beginnen. Goed. Ik ga het liedje eens erbij pakken. Ja, Wie heet het liedje? het liedje het van Brabant naar Bordeaux. Bordeaux, dat is Duits voor... Veel was. Voor wat? Ja, dat weet ik Nee, niet. veel was. Oh, voor was. Ja, Bordeaux betekent was. Is dat zo? Ja. Is het ook niet een kleur, Bordeaux? Bordeaux roet. Wel toch? Of niet? Klopt, ja. Ja. Van Brabant naar Bordeaux roet. Daar zitten we met z'n tweeën. Daar zitten we met z'n tweeën, ja. Maar wie besticht dan en wie ben ik? Ja, goeie vraag. Ja, aangezien Frans natuurlijk het flinker Ik is, ga er eigenlijk geen opmerking meer maken, bewust. dan besticht Nou, ik ben Frans. blij dat zich nu zegt zoals ik ben. Ik heb die altijd gezegd, moest niet. Moest gaan doen eraan. Nee, ik kan niet. Nee, ik heb het er al veel aan gedaan, maar dat is nu het geluk. Dus hier is wel een lekker plaat. Ja, zeker. Maar ja, een superleuk liedje. Dus dat scheelt eigenlijk heel veel werk. Dus we hebben het liedje al gevonden, dus we kunnen eigenlijk meteen gaan nadenken over de tekst. Yes. Gaat het dan over dien werk? Gaat het over weer beer? Of het kan over van alles gewoon natuurlijk. Kijk, als het weer over mijn werk moet gaan, dan is daar de deur en ben ik weg. Dus kies toch maar, wel? wil ze blijven of wil ze gaan? Dan stel ik voor dat ze eerst. Goed. Er mogen zeker dingetjes in vuur komen, hè, dat ik dat werk dan, maar... Kom even niet weer beeld, hè. Sorry.
ruikt lekker, Ja, ja, die ruikt wel de vorige keer wat minder. Wat minder, hè? Ja, toen rook ze echt naar bank. Ja. Vandaag ruikt ze wel echt. Nou, ja, ik weet het niet. Wat is het? Ja, nog wat ruiken. Mag mij eens ruiken? Zeker. Boah, Ja, dat is wel een lekker, dat is niet zomaar van de dat is niet kruidvat. zomaar gaat van de kruidvat. Nee, Dat is van de dat is van de bijenkorf. bijenkorf. Ja, met honing. Dat is gaat met honing. Ja, lekker, ruikt goed. Ja. Maar ja, weet je, het van Brabant naar Bordeaux. Dus we kunnen allerlei plaatsnamen gewoon bedenken, boven naartoe gewoon. Maar we kunnen ook het over eten hebben, dit het ook gehoord. Ik bedoel ik niks met, ja. Dus ik eerst had ik, ja? Ja, maar kijk, dat is ook slauw, hè? Ja, ja. Kent ze dat? Is dat groene? Dat blad, Ja. wat boete groeit? Ja. Meestal groeit dat boeit. En juist toen ik met de auto aankwam, toen heb ik ook het geproefd van de stelui wat even de deur groeit. Ja. Vond ik niet lekker. Nee, dat kan kloppen, want dat is gewoon onkruid. Ah. De sluis Zit er een verschil in? Ja, zeker. Oh, ik dacht gewoon groen, wat uit de grond groeit, dat is stelui. Ja, niet alles wat groen is en Ah. uit de grond groeit, kent ze... En sommige lui raken het, maar... Ja, maar dat moest ze eigenlijk niet... Gooi, dat is voor eigen gebruik. Ah. Wat wou je zeggen, sorry? Als ze ondertussen weet wat satisfying betekent. Satisfying. Satisfying. Wie? Satisfying. Satisfying. Science. Het gaat met wetenschap. Science, ja. Nee. Ja. Satisfying. Ja, welke kant gewoon voor? We kunnen Welke kant natuurlijk gewoon ook over het weer beginnen. We kunnen ook een beetje vertaling maken met eigen... Het is misschien ook leuk zo van, hè? De hele week gewerkt en een weekend komt eraan. Nee, geen goed idee dus. Want ik werk niet in het weekend. Ik werk niet in het weekend. Als mijn openingstijdig is loeren, dan is het van maandag tot vrijdag. Ja, dan snap ik dat ze na het weekend Toewerks. werkt. En dan gewoon de remmen los. En wat deed zich dan in het weekend, meestal? 's Avonds of overdag? Ja, allebei. Die best zijn heel burgerlijk en dan deze... Burgerlijk, is dat weer een, Nee, is dat weer een sprongetje? nog? zoiets had ik. Nee, in het weekend ik vind het leuk om te eten en te drinken. Geen water. Geen water. Wel gaat hoe water in zit. Er zit er water en alcohol. Wat een vraag. Een mies procent van beer bestelt u water. Ja, daar vraag ik niet naar als ik het bestel. Ik vraag ook niet bij de McDonald's hoeveel calorieën zitten in deze hamburger wat ik juist besteld heb. Nee, want dat staat gewoon erop. Dat staat niet op de hamburger. Jawel. Ja, Ja. niet op de hamburger, maar wel op de verpakking van de hamburger. Wacht daar niet op. Tegenwoordig wel. Nee, echt, man? Serieus? Op het dusje. Ja, echt? Serieus? Nee man. Ja, We die- kunnen ze ook even bellen. Een hele goede middag. Hi. Ja, je hoort het al hè. Ja. We hadden even een vraagje. Ik denk dat ze weer als bestellen. Ja, die zei je al. 2 Big Macs en een kip 6 met zoetzuur. Nee, sorry. Ja, wat eraf. Ik vraag het voor een vriend. Ja. Hier komt hij hoor. Hij heeft even een vraagje over een verpakking van de Big Mac. Ja, hallo hier met Batteraaf. Ja. Wat een raaf. Badstraaf. Met mij. Ja, spreek ik bij jou? Ja, nee, luister hè. We zijn hier een filmpje aan het maken over... dat heeft er eigenlijk helemaal niks mee te maken, daar niet van. Nee. Maar we kwamen op het onderwerp dat het aantal calorieën eigenlijk toch op een doosje staan hè, van de Big Mac, toch of niet? Hallo? Heet op, ja. Ik zei het niet toch. Je ziet wel, ja. Ik huur van alles. De slang. Dan moet ze aan luisteren. Dat is... Ja, nee, ik wou zeggen, je ruikt een beetje raar vandaag. Je moet eens naar de bijenkorf gaan, we hebben ze aan een goede parfum. Nee, dus rij even in een cabrio ergens naartoe, of... Nee, we gaan niet met een cabrio op pad. Ja, wat ik in het begin al zag, van werken naar het weekend toe. En wat dan in het weekend gebeurt, ja, dan werk ik naar het weekend toe. Dus... Is dat? Dit geluidje vind ik leuk, hè, hier. Oeh, daar hoor ik nog 3 keer achterin. Ja. Maar dit is echt een heel bijzonder geluid. Zie je. Hey, deze is leuk. En deze? Oh, nu hoor ik even niks. Nee? Nee.
Nee, ik denk toch dat ook geen geluid onder monteren. Ik vind dat gewoon leuk als het gewoon... Dat nou wel weer. Dat hoort ze weer. Nu moeten we Nu moeten even we echt serieus. on the game. Kom op, hè. Kom op. Hey. Hey. Oh. Dus dan sta ik met mijn pijl, sta ik met de We gaan wel weer over pijls, want... Nee, ik ben gewoon even help aan het drinken. Maar we hebben het constant wel over pijls. Dus Ja. Thijs zei met die beer, Almira zijn keteer, Ja, ik vind dat niet lang genoeg. want hier kost €5. Dat ze dat langer met deed, Ja. terwijl ze niks zien. Dus is lui op stap, hè. Die komt ze tegen en hebben ze een pijlsje in de hand. Nou, een half uur later hebben ze nog steeds dat pijlsje in de hand. Weer een pils. Geen shumi. Het gaat toch goed, hè? We hebben echt zin, hè? Ja, ja. En ik moet zo gaan zeggen. Maar toch, wat ik die had gecheckt, hè. Laten we, omdat ik van Meersen ben, van Meersen naar Maastricht in plaats van Brabant naar Bordeaux. Oké. En dan pakken we eens even gans anders aan. Van Meersen tot Maastricht, over de Meersenerweg. Op de Beatrixhaven. Ja, via een van die twee moesten daar komen, hè. Ja, dat is waar. Nee, maar laten we ons eerlijk zien. Is dat niet toch beter? Is het gedaan als een bankstellers die we maken dit? Van Meersen tot Maastricht is best een lange weg. Ja, Van Meersen ken tot dat. Maastricht, Is best een lange weg om dat te moeten lopen. dat trekt toch best wel lang. Lag liever op de bank. Van Meersen naar Maastricht is geen lange weg. En dan misschien het pijls te drinken. Daar wou we zus mee beginnen met pijls. Joh, kom, wieso kun je er niet aan met? Dat is zo goed. Van Meersen naar Maastricht is geen lange weg om het pijls te drinken. Ja. Want ik ben al bijna daar. De boel zit in mijn haar. Ja, dat is al een liedje over. Dat is waar, Ja. ja. Kregen we ruzie met Jontana. Met Johnny. En de wind vlucht door mijn haar. Zeg je? De wind gaat. Of de wind geert door mijn haar. Ja, helemaal prima, ja, ziet dat wel zeker. Huur de glazen klinken, dat is... Toch wel... Kom maar erop! Hey! Zo snelle mensen. Hey! Nou. Van Meersen naar Maastricht is geen lange weg om het pijls te drinken. Want ik ben al bijna daar, de wind gaat door mijn haar, huur de glazen klinken. Ik vind hem wel top. Die Hey. begint wel 6. Nog eens. Dat is best leuk. Oh, dat ken ik niet. Nou, we gaan door. Misschien moeten we dan met het eerste coupletje aan de gang. We kunnen ook bijvoorbeeld of op de bank zitten en we vervelen. Zit op de bank Of dat het en inderdaad... ben me aan het vervelen. Ja, zo we dat doen. Dat is toch goed? Maar ik wil geen drinken. Want het gaat dadelijk over naar Maastricht om het pijls te drinken. Ja, laten we dat doen. Zullen we even dit ervan maken? Verzitten op de bank, maar ik wil geen stappen. Ja, wat rijmt erop? Stappen, dat wist ik ook. Tappen. Oh. Veel zitten. Op de bank, maar wel een keren stappen. Ja, toch? Lekker naar de stad, gaat pils gesloten tappen. Of zo gaan we verpakken is de fiets. Verstop onder de blaaier. Maar wat zie ik nu? Pinezes in mijn rijen. Dat is heel leuk. Dat is geweldig. Wat is het nu? Ik vind hem heel paard. Ik pak mijn fiets, verstop onder de bladen. Ja, zo van, ik heb hem al lang niet meer gebruikt. Ja, nee, ik vind hem niks. Ja. Wel, verpakken Het is is de toch helemaal fiets. geweldig voor. Verstop. Ik vond het grappig ik fiets op dat idee was gekomen. Maar goed, Maar dat is voor straks. ja, dat Dat is wel gaat in voor- Nederland Nee, denken, maar is- want vuur wel het drinken. Je moet beseffen, dit stukje gaat iedereen met zingen. Maar dat is Vanaf daar, ja? Want vuur wel. Ja, dat is waar. Ja, Ja, dat wordt echt fanatiek met woesten in de lucht. ja, echt wel. We
kunnen weer gaan zoeken. En is er dan? Nee, we moeten weer gaan kroepen. Die huur al de hele tijd, hè? Ja, Ik dacht dat Stiet dat was in het begin. Fles kiwis liep zo. Plus karaoke. Maar we moeten die zin gaan langer maken, toch? Dus dan moeten we... En dat is scheppen straks. Ja, even voor de duidelijkheid. We hebben dus de karaoke versie opgezet, zodat we daar onze tekst kunnen zingen. Maar die is dus toegeëigend door een of ander raar ding uit te spreken. Ik weet niet of je het kunt horen. Plas. Als dit plas. Plas karaoke is ook een beetje vies, hè. We zitten op de bank, maar wel een keer stappen. Lekker naar de stad. Ik heb pils gesloten tappen. We pakken dus de fiets, dan kunnen we gaan zoepen. En is er dan gepikt, dan moeten we weer naar Hoestok roepen. Maar dat is scheppen straks. Ja, dat dat is heel drinken. weer gewoon lekker drinken. Van meer Wanneer ze oh, op de ja. street is geen lange weg om je Pils te drinken. Nee, ik Gezellig, vind hem, gezellig. ik Ik vind hem krijg wel... zin om te drinken, nee, eigenlijk. Ja, ik heb echt zin. Dus nu moet het komen wat weer reinig op... Of, Reinig. ik heb dat reinig in Je de zit kop. alleen maar te reinigen de hele dag. Dit is wel Echt een echte cleaner. echt een cleaner. Je kunt zeggen wat ze wil, maar mijn passie ligt er wel. Goh, ja, Ik ik vind denk hem als wel je goed. ooit gaat gaan drinken, zou je denken Dat dat we weet eigenlijk niet meer bijkomen. En wilt je nu met mich en Batter op stap, Wel dus sticht dat we winnen. wilt je winnen, dat veer met u Wat moeten ze dan doen? dus gewoon laten hangen. Laat het weten in de comments. Laten. Wilt je u laten hangen Wel, met Stieg. Batterhof en mich? Wel Stieg, ons haar vasthouden als we moeten spelen. Klik dan nu Op mijn neus hem zijn neus, en huur wat er gebeurt. dan pauzeert ze de video waarschijnlijk. Wanneer ze op de street, je kent een lange weg om je pil te drinken. Ja. Ik denk dat het een leuk liedje is. En dat, Ik denk het ook. dat- ja, alleen, daar ben je domme geluidjes. Maar, veel wel hem hier keer uitbrengen, toch? Maar Veel aan hem zoeken uitbrengen. maar Dat zou niet. geweldig zijn. veel minder dan 500 likes op dit filmpje. Minimaal. Ik denk als je hem huurt, dan kunnen ze een Polonaise oplopen. De mayonaise, Mayonaise oplopen. curry. De curry erop dansen. Deel het filmpje, hè, jongens. Vooral niet. Jawel. Deel het vooral niet. Like het niet. Niet reageren. Dat is juist wat werk heb ik gehuurd. Ja, dat werkt als ze zegt dat. Doe het niet. Nee, precies. Like niet. Doe het niet. Nee. Doe het niet. Nee. Dik bedankt dat zij wordt zien. Die bedankt dat ze mij wil zien. Wat ze nog aan de groetjes doen? Ik wil de groeten doen aan mijn mam, aan mijn pap, aan mijn opa en oma, mijn broer. Ik wil de groeten doen aan mijn oude leraar Bert. Ik wil ook de groeten doen aan Jontana. Wat zou nog de kleine doen? De kleine doen aan... Hey, tot de volgende keer. Tot weer als het is.